is van de Schouderpas, 2810 meter. De condities zijn niet ideaal, horizontaal sneeuw. Nu valt het nog mee, maar net bij de lunchtijd was het echt berenkoud. Ongelooflijk dikke vlokken. Maar we zijn nu op het hoogtepunt en we gaan zo lekker naar beneden. Een paar 100 meter standplaats zoeken en krijgen we lekker staart in, denk ik. En daar komt mijn vriendinnetje aan. Het is bijna. En het is een prachtige plek. Het is jammer van de sneeuw.